Hoe is dat thuis voor jou, voetballen tegen Emmen, waar je geboren bent? Ja, bijzonder. Wel leuk. Apart ook? Ja, ja, het is natuurlijk gewoon een wedstrijd zoals alle andere. Maar tegen Emmen maakt dat wel iets anders. Ja, niet helemaal toch. Je hebt daar in de jeugdopleiding gezeten. Je kent alles en iedereen ongeveer. Ja, ja, nou, alles en iedereen. Ja, dat niet meer helemaal zo, denk ik. Ik ken wel nog van de staf veel, maar van de selectie eigenlijk niemand. Op Van Rijn dan, dat is weer van AZ. Maar nee, het is wel bijzonder. Ja, je komt vandaan, je bent opgegroeid, je hebt heel lang gespeeld. Dus dan is het wel een leuk potje. Ja, ja, je zal misschien ergens ook nog wel een beetje supporter zijn. En je weet hoe moeilijk het ze te hebben. Ja, ja, ik hoop altijd wel de voorgaande jaren dat ze er zeker weten in blijven. Zeg maar. Ja, in dit geval strijd ik er zelf om. En dan, dan wordt het toch iets anders. Ja, dat deed je vandaag als spits. In ieder geval het grootste gedeelte van de wedstrijd. Ja. Je was dan meer een aanvallende middenveld. Ja, die vraag is vaak gesteld. Het is aanvallend middenvelder, spits, rechts, links, buiten. Nou, geef jij daar maar eens aan wat je dan het prettigst vindt, wat je het leukste vindt. Ja, ik denk dat ik dan een beetje de switch kan maken tussen spits of 10. Bij vaak noemen ze dat een 9,5. Maar voor mij maakt het niet veel verschil, 9 of 10. Nee, maar waar kan je het ei dan, laat ik het anders vragen, waar kan je de manier waarop je wil spelen het beste kwijt? Ja, ik denk dat het ook een beetje aan ligt met de spelers om je heen. Zoals nu hebben we hier Van de Venne, die wil vaak diep spelen. Nou, dan kan ik als spits zijn iets meer in de bal spelen. Ja, en als je dan met Finn in de spits speelt, kan je op 10 weer wat meer lopen. Dus voor mij maakt het op zich niet veel uit. Ik vind het beide wel prettige posities. Alleen het ligt ook een beetje aan wat er om je heen speelt. Nee. Je had vandaag je eerste eredivisie goal moeten maken, toch? Ja, ja. Zit dat nog een beetje in je achterhoofd van, ach, zit je er tegenaan te hikken, bedoel ik? Of? Oh, nu niet meer. Nee? Nu toebaam zo binnen schoot. Maar op het moment dat je dan de rust in gaat, denk je wel van ja, shit. Ik alles goed in die aanval en dan moet hij toch een keer komen. En ja, daar zit ik nu wel een beetje op te hopen. Ja. Ja, ben je voor je gevoel er dichtbij bij zo'n eerste goal? Jawel, jawel. Ik heb altijd, altijd wel gewoon het rendement dat ik wil halen. Maar ja, de eerste Eredivisie goal zou wel een leuke en een speciale zijn. Nou, is die vertaalslag van de keukenkampioendivisie in een talentenploeg nu naar Eredivisie voetbal gaat ergens om? Je moet erin blijven. Is het lastig? De eerste wedstrijd, of valt het mee? Nou, is niet per se lastig, maar je merkt wel het verschil. We winnen nu en dan zie je de euforie in de kleedkamer. Dat is toch wel een verschil met dat je wint met jong AZ. Dat is wel gewoon het grote verschil. En ja, het is allemaal wat fysieker en sterker. En het is tactisch, denk ik, wat beter onderlegd. Ja, jullie vieren het alsof jullie er al in zijn gebleven. Zover is het nog niet. Nee, dat is niet. Maar 3 punten zijn voor ons op dit moment veel. En dat helpt ons zeker weten mee.